Ik moet het met jullie gaan hebben over complicaties. Nou, ik denk eigenlijk helemaal liever niet aan dat woord. Laat staan dat ik er een hele aflevering over moet maken. Leuk dat je kijkt. Mijn naam is Loes Heijmans en ik heb diabetes type 1 sinds 2004. In Diabetes TV neem ik je maandelijks mee in het leven van bekende en minder bekende mensen met diabetes type 1. Ja, en je hoorde het al, we gaan het deze maand hebben over complicaties. Het is niet mijn favoriete onderwerp, maar ja, het hoort nu eenmaal wel bij diabetes type 1. En voor het interview ging ik naar Sandra. En Sandra kan me helaas maar al te veel vertellen over de complicaties die zij heeft. Dus ik vroeg me af hoe het is om nu te leven met zoveel complicaties. En in die mini-vlog geef ik je mijn kijk op complicaties. Nou, sommigen van jullie weten misschien dat ik een boek heb geschreven. Ik heb er ook wel, vertelde dat eerst altijd in mijn intro. En dit is het eerste boek dat ik heb geschreven, Doe mij maar diabetes. Wat eigenlijk mijn leven beschrijft vanaf de dag van de diagnose tot 10 jaar daarna. In een soort dagboekvorm. En ik schrijf daarin ook over de angst voor complicaties. En ik wil jullie daar een klein stukje uit voorlezen. En ik moet er wel bij zeggen, dit is een stukje wat ik schreef in 2008. Dus dat was ver voordat ik de sensor kreeg. Maar het gaat als volgt. Dat diabetes een sluipschutter is, vind ik af en toe nog het moeilijkste van alles. Van een hyper heb ik namelijk niet zo heel veel last. Dat merk ik vaak niet eens. Handig, zou je denken. Maar dat is dus niet zo. Want doordat ik er geen last van heb, neem ik ze niet waar. En onderneem ik er ook geen actie op, zodat de hyper alleen maar langer aanhoudt. En laat het nou juist deze langdurige hypers zijn die schade aanrichten op lange termijn. Ze zijn dus wel degelijk gevaarlijk. Zou het dan fijner zijn als ik bij iedere hyper moe, misselijk en niet te genieten was, zodat ik het sneller door had en eerder kon reageren? Tja, dan zou ik er op dit moment in het dagelijks leven dus veel meer last van hebben. Dus het is eigenlijk kiezen tussen twee kwaden. Wie mij gerust kan stellen, is mijn diabetesverpleegkundige. Toen ik laatst met hem een gesprek had over mijn angsten voor complicaties, vertelde hij dat er een week eerder een dame van 85 jaar bij hem op het spreekuur was geweest. Zij had al ruim 50 jaar diabetes, maar kon nog goed voor zichzelf zorgen en woonde nog zelfstandig. Ze had geen fysieke mankementen. Niets te klagen dus in principe. Maar voor één ding was ze erg bang. De complicaties die op latere leeftijd nog konden ontstaan. Ik hoop dat het bij mij ook alleen nog om die angst gaat als ik een jaar of 85 ben. Nou, we zijn hier vandaag bij Sandra. Dankjewel dat we er mogen zijn, Sandra. Ja. Sandra heeft ook diabetes type 1. En ja, de reden dat we hier zijn is natuurlijk niet heel erg tof. Want het gaat deze maand over complicaties. En daar kun jij helaas alles over vertellen. Helaas wel, ja. Ja, want kun je iets vertellen over de complicaties die je hebt? Ik heb neuropathie en dat is zenuwbeschadigingen, ja. Vooral in mijn voeten en mijn onderbenen en in mijn handen en mijn onderarmen. En waarschijnlijk verplaatst het zich ook een beetje naar de organen en dat dan, ja, dat wil dan zeggen dat je een beetje vertraagde darm en maagkleding in kunt krijgen. Af en toe heb ik ook het idee dat mijn hart een beetje trilt en dat kan er ook mee te maken hebben. Maar vooral zenuwbeschadigingen in de voeten en de benen en in de handen zorgen voor veel pijn. En daarnaast limited joint mobility. En dat is eigenlijk een beetje de verzamelnaam voor problemen met de gewrichten en het bindweefsel. Ja. En bij mij is het bindweefsel eigenlijk in heel mijn lijf wat heel erg verstijft. En doordat dat verstijft krijg je beperkte beweeglijkheid en dat zorgt ook voor heel veel pijn. Oké, en want ja, bijvoorbeeld inderdaad, je noemde al neuropathie, dat is iets, ja, wat ik heel vaak voorbij zie komen, ja, in mogelijke complicaties. En ik kan me daar eigenlijk zelf nog niet zo gelukkig, nog geen goede voorstelling van maken. Maar hoe beïnvloedt dat bijvoorbeeld jouw dagelijkse leven? Het is gewoon een heel vervelende pijn die eigenlijk altijd aanwezig is. Dus je bent er jezelf altijd van bewust. Het is een beetje branderig, jeukerig gevoel. En bij mij is het ook nog vooral in momenten van rust, dus als ik lekker op mijn gemak ga zitten of in bed ga liggen, dan... Oh echt? Juist dan? Dan vlamt het
op. Dus ja, het is gewoon een heel vervelende pijn. Dus zoals wij hier nu gewoon dit gesprek zitten te voeren, jij voelt altijd pijn. Ja. Ja. En ja, weet je wel, we zeggen wel vaak naar diabetes zie je niet aan de buitenkant, maar dit zie je natuurlijk al helemaal niet. Nee. Dat lijkt me best wel lastig. Ja, het is ook lastig uit te leggen, want omdat je het niet ziet, zien mensen alleen je buitenkant. En ze zien niet dat je bijvoorbeeld een nacht weer heel slecht geslapen hebt door de pijn en daardoor moe bent en kort lontje hebt. Dat is vaak het moeilijke eraan. Ja, maar stuit je dan ook op veel onbegrip? Toen ik het in het begin had, wel. Maar nu meer mensen, nu ik opener ben geworden, want ik heb meer verteld erover en duidelijker gemaakt wat het is. Nou krijg ik meer begrip. Nou snappen de mensen ook vaker waarom ik soms afspraken of afzeg of geen zin heb om dingen te doen. Of, en van tevoren kreeg ik daar inderdaad altijd van, och ja, daar heb je ze weer. Mm-hmm. Die komt weer niet of die heeft weer geen zin. Of, dat het dan nog lastiger maakt. Ja, dat is gelukkig wel beter geworden. Ook mede, ik heb vorig jaar meegewerkt dan met de uitzending van de Diabetesfonds bij Omroep Max. Ja. En ik merk wel dat dat ook bij een hoop mensen wel heel veel duidelijk heeft gemaakt. Ja, het opent echt de ogen van mensen, denk ik. Hè? Ja. En wat dat betreft is het een beetje begrip krijgen natuurlijk dan wel heel fijn. Heel fijn, ja. Ja. Want hoe ga jij daar verder mee om in het dagelijks leven? Ik slik best wel wat medicijnen, dus ik zit tegenwoordig al aan de morfine. Zo. Dat dempt alles een beetje, dus wat dat betreft heeft dat gelukkig wel geholpen. Maar eigenlijk leef ik gewoon het leven van een bejaarde. Ik ben 44, maar ik doe eigenlijk alles in het tempo van iemand van 65. Ik ben in 2008, dus dat is alweer 10 jaar geleden, ben ik volledig afgekeurd. Sindsdien doe ik wel wat vrijwilligerswerk. Ja. En we lopen regelmatig met de troela's. De liefhondjes. Maar voor de rest, ja, alles gaat in een traag tempo. Alles op het geleiden van pijn. De ene dag gaat het beter dan de andere dag. Ja, dus. En dan moet je naast al die dingen ook nog eens die diabetes reguleren. Ja, en die druk is natuurlijk... Soms voel ik die druk nog wel dat die hoger is. Want als je een wisselende waardes hebt, dat heeft allemaal weer invloed op die complicaties. Dus dan is de druk om alles zo goed mogelijk proberen te doen, is nog eens extra aanwezig. Ja. En dat lukt gewoon niet altijd. Nee. Het is gewoon, dat weet iedere diabetes natuurlijk. Het is niet altijd in de hand te houden of onder controle te houden. Nee, dat klopt. Nee. En eigenlijk vanaf het begin van de diagnose word je een beetje ingeprent van het moet goed zijn, want anders krijg je kans op complicaties. Ja. Nou, die zijn bij jou in de volle getale aanwezig. Ja. En dan lijkt het me inderdaad dat die angst nog groter wordt. Dat klopt, ja. En hoe zie jij dan de toekomst? Soms heb ik zoiets van, het komt allemaal wel goed. En ik heb echt nog hoop dat ik de genezing mee ga maken. Ik geloof daar nog steeds in. Bart Roep heb gesproken na de uitzending van Omroep Max. Heb ik echt nog zoiets van, ze zijn echt ver. Maar op andere momenten, als het allemaal even niet lukt en de pijn heel erg aanwezig is, dan denk ik ook van, over 5 jaar is het misschien nog erger. Hoe zit ik er dan bij? Ja. Dus dat is een beetje moeilijk. Gaat een beetje in de golfbeweging. Ja. Ja. Dus, maar meestal probeer ik toch wel positief te blijven en toch wel te denken van, kom op. Schouders eronder en gaan. Ja. En hopelijk inderdaad dat er nog iets aankomt. Nou ja, misschien dat we daar in de volgende aflevering al een klein antwoord op hebben. Want dan gaan we het namelijk hebben over technische ontwikkelingen op het gebied van diabetes. Voor nu wil ik jou heel erg hartelijk bedanken voor je openhartigheid. En zit je nu te kijken en denk je, ik wil soms een hart onder de riem steken. Of ik wil misschien wel even mijn ervaringen delen. Je kunt ook reageren op de community, daar ben jij ook ook veelvuldig aanwezig. Klopt. En ik wil jou heel veel sterkte wensen voor de toekomst. Dankjewel.